Gert Emmen verliest vanavond kansloos met 2-0. Deze avond moeten we heel snel vergeten, denk ik. Ja, absoluut. Kansloos. We waren natuurlijk de mindere tegenstander. Ajax voetbalt makkelijker. Dat was van tevoren ook wel bekend. Maar we hebben de eerste helft wel als ploeg heel goed gestreden. In een goede organisatie. Veel aanvallen van Ajax onderbroken. Ook geen echte kansen weggegeven aan Ajax. En we waren toch met onze plaatstootjes een paar keer op de helft van de tegenpartij. Met ook een goede kans van Justin Mulder die bijna de bal erin krult. Dus we waren van plan om dat door te zetten de hele wedstrijd. Kort bij elkaar, veel duels maken. En gegroepeerd verdedigen. En dan proberen met plaatstootjes toch een goaltje te maken. Nou ja, daar kwamen we niet meer naartoe. Nee, ja, dan is die vierde minuut naar rust. Rozema speelt de bal van ver terug. Ja, Telgekamp kan die bal niet goed onder controle krijgen. En ja, dan loop je vanaf dat moment wel achter de feiten aan. Ja, absoluut. Want dan weet je dat je heel anders moet gaan spelen in de loop van de wedstrijd. Ik wou eigenlijk eerst nog dat we een kwartiertje door zouden kunnen spelen met die 1-0 op scorebord. En dan even groeperen. Zorgen dat je even in je hoofd weer fris wordt. Want van zo'n tegengoal word je niet blij natuurlijk met elkaar. En dat je dan weer in de wedstrijd kunt spelen en weer wat aan de bal kunt doen. En dan kun je op laatst met wissels of wat meer druk misschien nog een gelijkmaker forceren. Maar goed, dat plan ging al snel in de ijskast. Ja, we hadden 2-0 en direct daarna kreeg Rozema de rode kaart. Hoe zag jij die situatie? Nou ja, goed. Hoe is de situatie? Ja. Kijk, wij zijn in de eerste helft natuurlijk al een paar keer heel slecht weggekomen. En, met wat theater van betreffende speler en dat was nu weer. En ja, Sander Erven zit daaraan en die geeft hem nog een duw op de schouder. En ja, nog een keer wat theater eroverheen en hij krijgt direct rood. Sivkovic, hè? Nou ja, goed. Ik zag een speler liggen en ik zag iemand theatraal een paar keer vallen. Sander reageert op het feit dat hij weer kermend naar de grond ging. En hij duwt hem op de schouder weer richting de grond en daar kreeg hij rood voor. Ja, ik weet dat Dennis goed mee kan voetballen. Ik twijfelde op dat moment ook niet om hem zo terug te spelen. En achteraf loopt het gewoon verkeerd af. En dat begint bij mezelf. Dus dat is niet goed. Nee, heeft dat dan ook, want even later kreeg hij die rode kaart. Is dat misschien ook nog een beetje de frustratie van die 1-0? Nee, want op dat moment, nogmaals, Dennis is een prima meevoetballende keeper. En op dat moment... zat dat niet meer in mijn hoofd of zo. Je moet ook daarna gewoon weer door. En, het staat 1-0. We hadden nog genoeg tijd om dat om te draaien. Dus dat had niks te maken met de goal. Vlak daarna wordt het wel 2-0 voordat jij je rode kaart krijgt. Volgens mij liep je jou ook in de eerste helft erger aan. Ja, misschien Sivkovic, maar ook aan de scheidsrechter. Dat die alle kleine dingetjes werden in het voordeel gefloten van Ajax. En jullie kregen alles niet mee. Nee, ja. Volgens mij. Op dat. Dat klopt, alleen... Ja, weet je, die strijd die win je nooit. Ik heb niet de behoefte om hier te gaan staan en om heel zielig te doen. De scheids zal alles naar eer en geweten gedaan hebben, denk ik, vandaag. En het klopt dat ik daar niet, ik vond hem niet heel sterk. Maar steek je ook je hand in eigen boezem, hè? Want je moet hem niet die duw geven. Daardoor geef je de scheidsrechter de gelegenheid om hem rood te geven. Ja, dat klopt. Ik bedoel, het is niet mijn manier van spelen. Ik vond dat hij zich in eerste instantie, ik ging wel stevige duellen aan, maar volgens mij is dit een stevige competitie waarin dat gewoon kan. En ik speelde ook gewoon volgens mij de bal. Maar achteraf, schijnbaar, hij triggert iets en daardoor, uiteindelijk heb je gewoon jezelf ermee. En nogmaals, ik kan wel gaan zeggen van ja, ik ben het er niet mee eens of het wordt allemaal veroorzaakt door momenten daarvoor. Maar ja, daar heb ik gewoon helemaal niks aan. Uiteindelijk eigen schuld, dikke bult. Ik ben erg benieuwd, maar ik verwacht eigenlijk dan zo terug. Dat zal wel de enige zijn. Ja, en dan wordt het dus nog een lastige wedstrijd, ook zonder Rozema. Ja, maar goed, kijk, we hadden natuurlijk vandaag van tevoren gezegd, we hebben een sterke bank. En een bank bepaalt vaak de kwaliteit. En ik denk dat we... En maandag een aantal jongens van de bank gewoon in het elftal brengen. En van daaruit gewoon een goed elftal hebben staan.